Het jaar zit er alweer bijna op. Hoe zou je 2008 willen samenvatten? Het was een druk jaar. Heel veel optredens gedaan, leuke dingen. Goed, gewoon een goed jaar. Ik heb weer een paar hele mooie teksten gemaakt en we gaan weer wat leuke liedjes opnemen. En dan kijk ik verder wel. In het begin van het jaar gaan we de studio in, begin volgend jaar. En gewoon weer leuke liedjes opnemen. En wat voor genre moeten we gaan denken, Mieke? Vooral hele mooie teksten. Het zijn covers van een Duitse zangeres, maar ik ga er niet te veel over vertellen. Klap heel stiekem een klein beetje. Nou, ik heb zelfs de tekstjes gemaakt en ze liggen heel dicht bij mij, wat ik graag wil zingen. Nou, ik denk hoe langer je bezig bent, hoe meer je zelf gaat zeggen van dat wil ik graag doen en dat doe ik nog en dat doe ik niet meer, denk ik. Een beetje eigenwijzer worden. Bijvoorbeeld op dat verzamelwerk 30 jaar, wat alweer 5 jaar geleden is, er stond nog een keer het leger van werkelozen op. Dat is echt zo'n nummer waar eigenlijk helemaal niks in zit. Waar Pierre Cardin uiteindelijk ook niet achter stond. En dat zijn dingen die ik niet meer wil doen. Schrijf je nog veel liedjes ook samen met Pierre dan? Nee, helemaal niet. Maar als Pierre morgen een heel mooi nummer heeft, wat hij ook had op mijn laatste album, op de laatste DVD stond een nummer van Pierre op, dan wil ik dat graag opnemen. Want hij schrijft nog steeds hele mooie dingen.